Goedemiddag allemaal en welkom in het Doodsopapenbos. We zien nu dat de aapjes eigenlijk allemaal een beetje deze kant op komen. En dat is omdat mijn collega nu in die bak die nu naar boven komt, daar heeft hij wat appel en papaya ingevoerd. Dat doen we niet alleen op deze plek, we hebben hier achter mij ook nog 2 plekken waar we nog voer in doen. En dat doen we natuurlijk met een reden. We hebben hier namelijk 27 volwassen doodsopaapjes rondlopen en 13 babytjes. Het zijn niet allemaal de beste vriendjes van elkaar, dus vandaar dat we meerdere plekken in het bos voeren, zodat ik elk dier wat te eten krijg. Ik zei al dat we 27 volwassenen hebben. We hebben 26 vrouwtjes en 1 mannetje. Dat klinkt natuurlijk heel leuk inderdaad voor een mannetje, maar schijn bedriegt. Het mannetje heeft na 2 maanden eigenlijk, kan hij zijn gangetje gaan, dat is november, december ongeveer. En daarna zakt hij weer redelijk onderaan in de ladder en dan zijn de vrouwtjes weer de baas. Dus hij heeft er niet heel lang voor het zeggen. Jullie zien als het goed is als u rondkijkt, u ziet een heleboel moeders met jongen lopen. Het ziet heel klein uit, zo'n jong, maar dat is toch behoorlijk zwaar voor zo'n moeder. Zo'n babytje weegt, als hij geboren wordt, ongeveer 100 gram. Klinkt niet zoveel, maar een volwassen vrouwtje weegt ongeveer 700 gram. Dat zou dus betekenen dat als bij mensen een vrouw van 70 kilo een baby zou krijgen, dan zou het een baby zijn van 10 kilo. Nou, een zware bevalling natuurlijk, bij hen is het gelukkig niet zo zwaar. Dus op die manier gaat dat bij hen gelukkig wel goed. Ik zei al dat ze wat papaya en appel gekregen hebben. Dat is natuurlijk niet het enige wat deze aapjes eten. Ze eten nog andere groentes en fruitsoorten. Daarnaast eten ze ook insecten. En als hier in het bos een muisje of een kikkertje tegen zouden komen, dan zouden ze dat ook al weten. Het zijn echte alleseters. En ze krijgen ook nog apenbrok van ons. Er zitten heel veel vitamines in die ze nodig hebben. Dus dat bieden we zo ook nog aan. Vraagt zich misschien af hoe het kan dat de aapjes hier in het bos blijven en niet gewoon door het hele park heen lopen. Nou, dat is een heel simpele verklaring voor. Hier loopt een gracht omheen in een U-vorm. En deze aapjes houden niet van water, dus ze zullen niet vrijwillig erin springen om naar de overkant te gaan. En de afstand is te groot om van de ene kant naar de andere kant te springen. Dus op die manier houden we ze op een natuurlijke manier eigenlijk hier binnen in het Doodsopapenbos. Wij lopen zelf ook rond met een plantenspuit. Dat hebben wij bij ons omdat de aapjes hier in Gaia Zoo niet bij ons mogen komen of bij bezoekers. De aapjes kunnen heel hard bijten, dus dat is de voornaamste reden dat ze niet bij ons mogen komen. En ze kunnen dingen natuurlijk te pakken krijgen waar ze ziek van kunnen worden, dus dat is nog een reden waarom ze niet bij ons mogen komen. Ja, nou heb ik eigenlijk wel redelijk wat verteld over deze aapjes. Zijn er misschien mensen die nog een vraag hebben? Nee? Nou, mag ik toch nog een vraag hebben? Wij lopen hier gewoon de hele dag rond, dus stel een vraag gerust. En dan wil ik jullie bedanken voor de aandacht. En dan wens ik jullie allemaal nog een fijne dag hier in Gaia Zoo. Ja, maar dat is niet